Ik ben Leo Eickhout en ik woon op Corellistraat 64B. Ik ben Hans Eickhout en ik woon in Corellistraat op nummer 64C. Goedemorgen, kom maar in. Dus dit is jouw plakje? Ja, mijn hokje. Nou goed, hoi. Dit is mijn plakje. Lieds Manoffelijk. 64B. Daar ben ik binnen. 64 jullie. En ik ben er kwam ook in jullie weer. Dus. De consequentie is dat Jim nou als broers vlak bij elkaar wonen. Ja. Ja. Nou ja, dat is ideaal voor zelfs. Omdat ik dezelfde hobby's heb. Tenminste voor het grootste part. En wil ook een soort te jaren op. Nou, ik heb wat leienhond. Mijn zoon, dan is het mooi dat Leo eigenlijk mijn mantelzorger is. Ja, jou helpen je broer gewoon? Ja, dat is toch heel gewoon. Kerst in je net zakje letten, dat. Zo werkt het bij mij net. Nou ja, mijn grote leefde, hè, de bjemmen. Dat is mijn ding. Bjemmen en stroken. En wilde planten. Ja, winterdag is al ik een soort. Ja, elk heeft zijn ding dan, hè. Nou ja, ik maak graag al je dingen opzoeken in handboeken en determineerboeken. En nou ja, taal, dat vind ik tegen en scherig, dus daar ga ik wel het in het oor. Ben ik tegen geïnteresseerd in de landbouw. Hè? En ja, in de brede zin dan tuinbouw, landbouw en veehouderij zelfs. En ja, dan kom je nog wel hier oud, arktje en nou ja, dat zamel ik dan wat, want dan heb ik bepaalde herinneringen aan. En Leo, wat doe je hem zo al te keren? Nou ja, naar boeten, veel in. En Safira had dat gier. Vogels, zien, planten, vlinders. Ja, alles wat leeft en groeit en ons altijd weer boeit. Maar broers die hek wel eens bonjen volgens mij. Ja. Jawel. Ja, maar dat Ja, dit is bij jullie altijd van een hele kwarte duur. Ja. Je hebt iets naar sloepskoor de hersens in, maar ja, dat is al jaren en jaren leend. ik heb heel wat racefietsjes van zijn briltje maken. Ja. Ja, dan ging er weer een bril. Ja. Dan begon het te narrien en dan hufte ik erin. En dan kreeg ik de schuld. Zeg, zag je dat? Ja, en daar sloeg de bril steek. Ben je beide altijd vrij jezelf belang? Ja. Ja. Ja, dat is vrijheid, blijheid, het had zich voor, het zit je in vanzelf. Maar het vond mijn poer best een meneertje. En Leo ook. Ja, dat is Leo. Ja, ik zelfs heb mij wel hoor. Maar het moet net al lang worden. Ik een beetje Einzelganger om het zo maar te zeggen. En nou ja, daar leer ik van. Bleef je hele leven? Nou, ik ruit maar, dan heb ik dan is het een ramp, want dan moet er verschillende soorten voort. Omdat je toch geen nijplakkerijen bij het kwijt kennen. Zolang het ik zo'n bril, ja. Ik zou net weten waarom ik
of het maar te liet worden. Maar ja, ik vind wel wat uit.